De derde man die het verleden week bij Sint-Niek voen waar is een 35-jarige Amsterdammer. Dat had de politie bekendmaken. De man was vermoord en verbaand aangetroffen bij de Oelersprong aan het Sjoekemar. De zaak komt joen in opsporing verzocht. Er is vannacht bezocht een pinautomaat aan de Ljouwerterhuize Merleerne ploffen te litten. Er weer een gasflessen delzet. Daarna is er een auto opbotst. De ram kreeg misleren omdat de cilinders net ontploften. De auto vleeg in de brand. De twee dierders bin uitnaaid. Dogs nijbouw van verzwaringshuis Nijbetanië in Semerum. Er komen 40 wenten met 8 appartementen. De plannen binnen onpast omdat ze eerst te duur winnen. Nijbetanië wordt ik inrichten als multifunctioneel centrum. In 2000 moet het kleer wezen. De gemeente hier van Ljouwert wil graag verder met burgemeester Vert Kronen. De rietsleden stemden juist unaniem voor zijn werkbeneming. En dat het troggeet wordt er voor enkele maanden beneemd, omdat Ljouwert en Waasterhem van 1 januari zo een nieuwe gemeente vormen. Joen en vannacht bewolkt, komen ze op een bui en het wordt zo'n 9 graden. Morgen meest droog, het wordt 16 graden en er zit een krachtige noordwestenwind.